Hallo allemaal, dit is Colette van Intuïtief Inzicht. Nou, ik ga de kaarten eens even leggen voor de vissen. De Pisces. Mooie kaarten. De vissen. Maart, april. In het teken van de maan, van het tarot. Ik zal hem wat verder weghouden. Ja, prachtige kaart. Nou, de vissen. Ja, dromerige wezens, intuïtief, illusies, fantasy in hun hoofd, hebben een eigen wereldje die ze mooi maken in hun hoofd. Ja, fantasieën, ze fantaseren erop los. Het zijn ook wezens die als vissen letterlijk wegzwemmen, naar je toe komen zwemmen en weer van je afzwemmen. Ze gaan en ze komen en ze gaan. Ja, Pisces. Nou, eens even kijken, wat vloekt er hier uit? Meteen drie kaarten eruit. Oké. Okay. En deze ook. Nou, dat zijn er wel een heleboel. Ah, nou, ik leg het wel eventjes zo. Kijk eens even de kaarten. Nou, Pisces, je wordt beschermd door een engel. Ja, je wordt beschermd. Maar vissen worden ook beschermd. Op een of andere manier hebben ze iets om zich heen waardoor ze toch bescherming krijgen van bovenaf. Time to set new goals. Oké, vissen. Nou, dan is deze kaart ook niet toevallig dat die erbij hoort. Want er gaan deuren voor je open. Ja, of je hebt zelf de deur opengezet omdat je nieuwe doelen wil gaan bereiken. En dingen achter je wil laten. En er komt een uitnodiging aan. Kunnen jullie het allemaal zien op het scherm? Oh, er komt een uitnodiging aan en er is sprake van een jongere vrouw. Even kijken. New love entering your life. Oké. Nou, wat ik net al zei. Je hebt psychic abilities. En dan ook nog deze kaart. They have done this before and will continue to do so. Nou, dit geeft eigenlijk al heel veel aan. Ik voel hier heel veel bij, vissen. Allereerst inderdaad de engelenbescherming. Nou, je hebt inderdaad, dat zie ik hier ook, je hebt die psychic abilities en wat bij mij binnenkomt is gebruik het ook. Gebruik je intuïtie, gebruik je helderwetendheid. In een eerdere reading bij de tweelingen kwam een kaart naar voren. Act now, think later. En dat is hier, eigenlijk voel ik ook wel dat dat hier van toepassing is. Gebruik je intuïtie en handel daar ook naar. Voordat je weer in je hoofd gaat zitten. Met allerlei hersenspinsels. Want je eerste ingeving met je intuïtie, ja, daar kan de vissen altijd op bouwen. Nou, het is tijd voor nieuwe doelen. Dat kan zijn omdat dat het universum jou daar eigenlijk naartoe lokt. Maar ook dat je zelf gewoon klaar bent met het oude en dat je nieuwe dingen wil. En er is een nieuwe liefde op komst. Spannend. Oké, dat zou een jongere vrouw kunnen zijn. En dan hoeft het niet een jongere vrouw in leeftijd te zijn, hè? Dat kan. Maar je hebt ook jongere vrouwen die wel dezelfde zielenleeftijd hebben. Nou, dat is maar net waar je naar op zoek bent. Dezelfde zielenleeftijd, dat zou een gelijkgestemde van je kunnen zijn. Misschien ook wel een water sign. Schorpioen of cancer. Schorpioen of kreeft. Nou, die nieuwe goals, daar moet je moeite voor doen. Dat voel ik wel. Maar er zijn wel deuren die al open zijn. Of gaan, zijn en gaan. Dus wat dat betreft, alleen ja, je zult wel oude dingen moeten loslaten. Want je kunt niet alle ballen in de lucht houden, vissen. Dat gaat gewoon niet. En er komt een uitnodiging aan.
Nou, dat kan zijn voor een prachtige zakelijke opdracht. Het kan ook zijn dat die nieuwe liefde het lef heeft, hè? Of het initiatief neemt om je uit te nodigen voor een afspraak. En dat kan een man zijn, kan een vrouw zijn. Ik zeg er altijd bij, hè? Ik praat in de hij en de zij. Dat is makkelijker, maar dat kan natuurlijk vice versa zijn. Nou, en dan is hier een kaart. Die is op zich wel... Ja, they have done this before and will continue to do so. Nou, dat kan iemand zijn in jouw omgeving die eigenlijk een bepaald gedrag naar je vertoont. En dat eigenlijk altijd doet. Al heel lang. En op de een of andere manier verandert dat niet. Dat zou ook die jongere vrouw kunnen zijn. Waardoor jij denkt van ja, wil ik daar wel wat mee aangaan? Maar dan zeg ik toch, vissen, vertrouw op je intuïtie. Nou, ik ga eens eventjes de wijsheid van het orakel erop losgooien. Van Colette Baron. Prachtige kaarten heeft zij, hè? Die zijn echt zo mooi. Ongelooflijke mooie droomkaarten. Nou, dat hoort wel bij de vissen, die droomkaarten. Eens even kijken wat we daaruit krijgen. Voor de vissen. Wat is er een boodschap? Hey, eenzaam. Eenzaam, kijk eens wat een mooi. Lonely aan de top. Het is wel een vijf. Een vijfkaart. En vijven, dat betekent verandering. Er gaat iets veranderen. Misschien voel je wel eenzaam omdat je deuren achter je gaat sluiten en nieuwe deuren open gaat maken. Of door die nieuwe deur heen loopt, omdat ze vanzelf voor je open gaan. Als je zo sterk bent om oude dingen los te laten en nieuwe doelen te gaan stellen voor jezelf. En dat voelt wat eenzaam, want je deelt het niet. Er zijn ook heel veel vissen die... Ja, die uiten hun gevoel niet en die zitten in hun eigen wereld en die zetten eerst alles voor zichzelf op een rijtje. En dan, voordat ze... Oh, dit is zo'n mooie kaart. Voordat ze... ik moet echt die camera's eventjes beter houden. Zo is het beter. Ja. Ja, misschien lonely aan de top. Maar gewoon eenzaam in het gevoel wat niet gedeeld kan worden. En misschien wel op een later tijdstip. Nou, eens kijken wat er... Oeh, er komt er nog eentje uit. De onvoltooide symfonie. Prachtig. Grappig. De kaart 5 en kaart 10. De onvoltooide symfonie. Daar ga ik eens even van kijken wat men daarover zegt in het boekje. Dit is echt... Dit is zo'n mooie kaart. Even kijken. De onvoltooide symfonie. Nummer 10 is het, hè? Nummer 10. Opa. Dat is altijd zo leuk, want in elk boekje hebben ze dan weer een ander soort nummering gemaakt. Even kijken. De onvoltooide symfonie. Wezenlijke betekenissen, onvoltooide zaken, een onvolledige les, gebrek aan woorden, de behoefte om iets goed te maken. Nou, de boodschap van het orakel is, dit is het moment om alle losse eindjes aan elkaar te verbinden, omdat je een project bijna hebt afgerond, of een les bijna hebt geleerd, of iets bijna onder de knie hebt. Het is belangrijk dat je beseft hoe ver je bent gekomen voordat je verder kunt gaan. Accepteer dit zonder voorwaarden. Nou, en in de liefde zeggen ze, als de liefde voortsukkelt, is het moeilijk om verder te komen. Gedachten en gevoelens worden niet uitgesproken en het lukt je niet om een einde te maken aan het debat in je relatie of in je hart. Je voelt je nog steeds opgesloten wanneer je niet de kans krijgt om eens echt te praten. Het is belangrijk om het initiatief te nemen. Schrijf die brief, pleeg dat telefoontje of ga eens praten bij een kop koffie. Accepteer de dingen zoals ze zijn om vrede in je gedachten te krijgen. Dit geeft ook weer aan, hè? Dit is echt wel ook de vissen, die zitten in hun hoofd en die vinden het heel moeilijk om hun gevoelens dan te uiten. Die moeten eerst geordend worden.
Nou, de boodschap voor bescherming is: wanneer onafgemaakte zaken een schaduw over je leven werpen, dan word je eraan herinnerd dat uitstel een vorm van afstel is. Niet te veel nadenken, laat je niet in de war brengen en knoop de losse eindjes aan elkaar. Ja, voor mij is, ik vind het heel erg toepasselijk op deze legging. Omdat je bezig bent om nieuwe doelen te stellen. Alleen dan moet er dus nog wel wat afgemaakt worden. Dat is heel erg duidelijk. Ja, en niet met te veel dingen tegelijk bezig zijn. Dus het is een beetje een eenzame weg waar je op dit moment op zit. Omdat je in je eentje van alles zit te bedenken in je hoofd. Van hoe ga ik dit doen? Hoe ga ik dat doen? Hoe vertel ik diegene dat? Hoe handel ik dat af? Maar daar kom je uit. Daar kom je absoluut uit. En als je daar mee klaar bent, dan ga je die, dan ga je door die deur. Dan ga je door die deur vissen. Fantastisch. Het is een hele mooie reading. Ja. En in die tussentijd laat je verrassen. Er komt een uitnodiging. Je krijgt hulp. Of je krijgt een heel leuk iemand die aan je deur staat. En wat altijd belangrijk is, hè? Je wordt beschermd. Dus maak je niet druk. Maak je niet druk. Kom uit je hoofd. En gebruik je intuïtie. Succes!